Heel eerlijk, het valt me enorm mee. Ik had geen echt beeld ervan. Maar je kunt A, echt zingen. B, vind ik dat je een hele persoonlijke stem hebt. Je hebt niet zeg maar een algemene stem. Heel veel mensen die klinken wel mooi, denk je, oké, dat kan iedereen. Ja. Je hebt een hele eigen stemgeluid, zeg maar. Oh. Ja, dat vind ik goed. Ik vind het heel erg mooi dat hij tegen mij zegt dat er eigenlijk niemand is met zo'n stem. Ik wist natuurlijk dat ik jou vandaag zou ontmoeten. Dus ik had natuurlijk al een beeld hoe zo'n song zou moeten klinken. Dat wordt voor mij bevestigd. Zij kan dat handelen. Zij is groot genoeg. Fysiek, maar ook met name in figuurlijke zin is zij groot genoeg om zo'n song te dragen. Ik zie er ook een compleet chaos circus bij. Alles wat er is, moet uit de kast worden gehaald om Luisa zo mooi en imposant mogelijk ten tonele te voeren. Dus ik ga graag concluderend de uitdaging aan met jou. Yes, in de pakken. Ja, en de komende weken gaan we dan wel intensief eraan werken. Ik ga eerst beginnen met de song, dan haal ik je steeds erbij. Toonsoort, kijken wat het beste ligt. En dan ga ik het opnemen, dan gaan we het inzingen. Hopelijk gaan we vriend en vijand verbazen met jouw Engelstalige single. En dan gaan we proberen... Maar dan zeg je het wel heel mooi, vriend en vijand verbazen. Ja, ja, met name vijand. Dat is wel met name de vijand. Ja. Ik heb er zeker vertrouwen in dat het zeker wat moois gaat worden. En ik hoop hem heel snel weer te zien. En dat we samen met z'n tweetjes aan dit nummer gaan werken. Dankjewel. Tot ziens, hè. Tot gauw weer.